¡Buenos días! ¿Qué, has salido a correr? Sí. Een hele goede morgen, welkom bij weer een gloednieuwe vlog. We zijn net wakker geworden, Julian en ik. Echt een goede nacht, dat mag ook wel eens gezegd worden. Que noche más buena, verdad? Ook gewoon een nummer. En ook aan de La mejor de... Toma. La verdad que sí. Sin medicina. La mejor sin medicina. Eso es. Hij was erg moe en lag er om 7:30 in. 7:15. En toen zijn wij vet laat opgebleven met z'n tweeën. Wat al riskant was. Wij gingen 11:30 in. Toen werd hij wakker. En vanaf dat moment doorgeslapen tot 8:00. Met af en toe even bewegen en even een mini huiltje. Maar niet dat iemand eruit moest of dat er getroost moest worden. Helemaal niks. Bien, estoy orgullosa de ti. Julian, wil je een havermoutje? Wij gaan even naar de supermarkt lopen. Het is zo cute. Hij accepteert eindelijk een zonnebril. Oké, wat weer? We gaan even naar de Lidl, die zit aan de andere kant van de weg. Vandaar dat we hier op deze brug lopen. Maar we hebben besloten om lekker met het dutje thuis te blijven. We hebben ook even rust. En dan gaan we daarna eind van de middag naar het strand, want het is vandaag heel heet. 30 graden, dan wil je ook niet op het eind van de dag daar liggen. Zo, we zijn een heerlijke dut verder en hebben gekookt. Dit wordt de lunch couscous met heerlijke couscouskruiden. Die laat ik zo even zien. Deze is voor papa. Grazie. Met asperges en kip en voor mij een vegan optie. Eet smakelijk! Wat goed. Hoy pienso en qué pasó y cómo. Oh, je bril! Aisha! Aisha! Las horas que pasé. Het is inmiddels 7:15 en wij gaan een drankje doen. Ik heb geen idee hoe dat gaat, want ons strandplan was niet helemaal zo ideaal als het klonk. We werden gezandstaald niet normaal. Nou, als je met jezelf bent is dat al irritant, maar voor een dreumer, een peuter, is dat natuurlijk weer next level. Dus na 1,5 uur, 2 uur helemaal onder het zand te hebben gezeten, zijn we naar huis gegaan. Inmiddels zijn we al gedoucht en hij is nog niet moe, dus we zeiden laten we weer even een drankje gaan doen. Dat is nu echt het grote voordeel van dat we hier wonen, dat het gewoon kan beneden. Goedemorgen jongens. We hebben moeten boeten voor de goede nacht. Vannacht was in de top 5 ergste nachten. Ja. Niet normaal. Wij gingen pas om 12:00 naar bed, want na 3 mislukte bedpogingen lag hij er pas om 10:00 in. En als ouder, ik weet niet of je dat herkent, heb je soms gewoon even, ook al ben je mega moe, wat unwind time nodig. Dus wij gingen de 12:00 in, werd hij wakker tot 5:00. 5:00. Que aproveche. Hallo jongens, daar zijn we weer. Het is inmiddels 6:30 en we voelen ons uiteindelijk toch lekker energized, want de dag verliep redelijk soepel. We zijn naar het strand geweest in de ochtend, toen weer naar huis voor dus een dut. Dat was extra belangrijk vandaag. En we hebben met z'n allen 2:00 gedut. Dat is alweer even terug. Toen hebben we geluncht en nu gaan we samen of naar Decathlon of naar het winkelcentrum. We willen in ieder geval op zoek naar bandjes voor de kleine. Hier word ik zo blij van. Steeds meer opties. Zoals deze. Dit ijs is zonder suiker. No, gracias. Zonder suiker en zonder melk. Dus de kleine kan het eten. Nou, fantastisch. Goedemiddag jongens. 3 keer raden wie er gerend heeft. Dit is nu de 3e keer dat ik ben gaan rennen en ik voel nu al echt dat mijn benen iets meer gewend raken. Ik geloof in spiergeheugen, want binnen 3 keer kan je natuurlijk niet al je conditie enorm opgekrikt hebben. Maar
ik merk nu al dat het makkelijker gaat. En ik ren nu ook al onder de 6 minuten per kilometer. Ik ben happy. De oplettende kijker weet dat ik inmiddels al iets van een jaar geweldige laptopcases gebruik en telefoonhoesjes, al zeg ik het zelf. Ik heb deze het afgelopen jaar om mijn laptop gehad. Kijk even wat een geweldige print. En dit is een laptopcase, waarbij je dus een extra laagje aanbrengt op je laptop. Nu heb ik deze erop. En dat is niet alleen beschermend, maar staat ook gewoon heel leuk. Deze laptopcases zijn van Burga. En ik heb voor het eerst nu een samenwerking met ze, inclusief kortingscode. Dus blijf even kijken. Qua hoesjes hebben ze zoveel opties. Deze heb ik heel vaak gebruikt het afgelopen jaar. Nu heb ik deze besteld voor de zomer. Enig. En dit is de case die ik er momenteel op heb. Lucy Hale is fan van de Hello Motor, van de hoesjes, Taylor Swift. Ze hebben meer dan 200 designs, een jaar garantie, dus je kan ook echt zeker zijn van de kwaliteit. Kijk even wat een mooie laptophoes. Dit is wel een hoes en geen case. Echt fantastisch. En ik heb nu voor de eerste 50 mensen die willen bestellen een kortingscode. De code is LauraBX15 op je bestelling op alle hoesjes en notebooks, wat jij maar wilt. Dus mocht je nog een case nodig hebben, een hoes, een AirPod case, noem maar op, dan weet je waar je moet zijn. Ik ga nu deze voor het eerst gebruiken. Zo satisfying. Hey jongens, daar zijn we weer. Wij zijn langs de Jisk geweest. En ik heb wat hele schattige plantenpotjes gehaald. Wow, die zijn mooi, hè? Hoe cute en gezellig is dit? We waren even naar de Kiabi, want ik had echt te weinig zomerbroekjes voor hem. En daar heb ik dit hele lieve pakje gekocht. En dit voor op de opvang, want daar heb je altijd een reservesetje nodig. En ik had een zomersetje nodig, dus dat is top, want dat is geen geld. Een nieuw slaapzak, UV-pakje, bodies. Deze in het wit ook. Heel cute en altijd fijn. En bij de... deze kwam trouwens ook van Decathlon. Maar bij de Decathlon heb ik bandjes gevonden. Voor zijn gewicht. Nou jongens, dit was de zoveelste nacht. Zo een drama. Gewoon echt een nieuw level aan drama. Waarbij we zelf in oogwicht om 4 uur 's ochtends. Of dus lang. Ik snap er niets van. Mocht je zelf ook zo'n nacht hebben en je verlaat, krijg die reacties wel eens. Hoe hou jij alles nog bij? Het huishouden en jezelf een beetje aankleden en doen. Don't beat yourself up for this. Het feit dat ik vanuit huis werk maakt letterlijk mijn leven zoveel makkelijker. Want ik vergelijk het dan met Toon. En als ik naar hem kijk, is het zo pittig voor hem. Na zo'n nacht om dan gewoon naar zijn werk te gaan en tot 8:30 s'avonds te doen alsof er niks aan de hand is, alsof je gewoon een normale nacht slaap hebt gehad, zoals iedereen. Om een voorbeeld te geven, hadden we dus echt weer een dramatische nacht. Ik denk dat we totaal 2,5-3 uur sliepen en toen gingen we om 7:15 uit en om 9:00 Thomas op naar zijn werk. Denk ik, weet je wat? Ik ga hem gewoon weer in bed proberen te leggen. Ik ben er zelf naast gaan liggen. Heb ik nog 1,5 uur geslapen. De kleine 2 uur. En ik heb hem gewoon 1,5 uur later naar de opvang gebracht. Daardoor zit ik nu wel een beetje krap. Maar dat kan ik dus doen. En dat maakt echt al het verschil. Zonder die 1,5 uur was ik nu een lopend lijk geweest. En echt petje af. Moeders, mama's. Met een kantoorbaan en zulke slechte nachten, ik weet niet hoe jullie het volhouden. Hoi. Hi. We gaan net met z'n allen aan de tafel zitten hier. Hallo. Het is weer zover, we zijn weer op een omslagpunt gekomen. En ik had eigenlijk gehoopt dat dit op de een of andere manier iets vrediger zou verlopen en we een tijdje lang redelijke nachten zouden hebben voordat ik dit zou gaan doen. Maar we zijn de wanhoop nabij. Slechter kan het denk ik niet op dit moment. Dus vanaf vanavond gaan we weer werken aan het consistent slapen op eigen kamertje.
als meneer door had geslapen of goed had geslapen bij ons in bed, dan was ik daarmee doorgegaan. Maar ook dat gaat zo verschrikkelijk slecht dat ik geen reden zie om dat ja, vol te houden. Ik ga het precies zo doen zoals we toen een half jaar terug hebben gedaan. In combinatie met de druppels die mogen als hulpmiddel gebruiken tijdens zo'n periode om nieuwe slaapassociaties aan te leren. Dat kan maximaal maar een week. Maar hij is nu natuurlijk een stuk ouder, dus ik wil nu ook echt onze bedroutine hem daar meer bij betrekken. En vandaag al heel veel praten over het feit dat hij hier gaat slapen en misschien iets leuks eraan kunnen combineren. Ik ben as we speak dit knuffeltje aan het opladen. Dit is zo'n hartslagknuffeltje. Dat maakte toen geen verschil, maar nogmaals, hij is nu ouder, wellicht dat het nu wat doet. Ik ga alles op alles zetten. Ik wil vandaag naar de winkel om magnesiumspray te kopen. Kijken of ik dat ergens kan vinden. Schijnt te helpen op de voetjes. En ik wil ook op zoek naar een lavendel diffuser, die we dan een uur voor bedtijd eventjes aanzetten. Al met al, we gaan echt alles uit de kast trekken, want we kunnen gewoon niet meer. We kunnen niet meer. Wie gaat er vanavond in kamertje slapen? Julia! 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 Wie gaat er vanavond in kamertje slapen? Julia! Oeh, Julia! Ik ben mezelf zo aan het ophypen voor vanavond. Ik heb er helemaal zin in zelfs. Laat me in die illusie leven, oké? We zijn naar de Carrefour geweest. Daar heb ik dit boekje gekocht, speciaal over het slapen gaan. Ik lees hem dan gewoon in het Nederlands voor. Dat vond ik een schattige toevoeging. En een Harmony diffuser, een aromatische diffuser. Met lavendel van Natura. Dat is een heel chill winkeltje. Ik zit in mijn... Pasta. Nee, dat is toch geen pasta? Dat is een salade. Wil je ook een komkommertje? Alles staat klaar. We zijn letterlijk al bijna 2 uur hier aan het spelen. Hij is gek op zijn kamertje. En dat komt omdat ik dit ding voor het eerst heb uitgeklapt. Dus hij vindt dit fantastisch. En heeft volgens mij helemaal zin om hier te slapen. Julian, waar is jouw bedje? Ik probeer zo positief mogelijk associaties te creëren vandaag. Goedemorgen! Maas? Papa. Papa? Moet ik het bij papa doen? De nacht ging bijzonder goed voor een eerste nacht op zijn eigen kamertje in zijn eigen bed. Ik denk echt dat dit het juiste moment was, want onze nachten waren zo slecht de afgelopen dagen, de afgelopen week. Dat het contrast gewoon direct wel oké was eigenlijk. Ik ben er in totaal 5 keer uit geweest, waarvan 1 keer een pittige, want toen heb ik echt bijna 2 uur over het ledikantje heen gehangen. Maar ook het feit dat ik de uurtjes die ik heb gepakt helemaal alleen lag. Het was heerlijk. Ik heb volgens mijn Fitbit uiteindelijk in totaal 7 uur geslapen. Ik realiseer me echt nu pas hoe gezellig het is dat de katten er weer altijd zijn. Ik, in het andere appartement waren ze toch altijd, zaten ze in die ramen. En nu zijn ze altijd bij ons. Oh, sorry. Wat wil je als eerste zien? De aapjes? Ja. En eindelijk zijn nieuwe slippers aan. Blij dat ze in ieder geval nog even het licht zien. Deze prachtige zomerdag. Pak maar een bal om mee te nemen naar buiten. Dan ga je met papa voetballen. Een hele goede morgen, jongens. Vannacht was pittig. Ik heb volgens mijn Fitbit 5 uur geslapen, maar ik lag er al 8:30 in. En ik ben er 18 keer uit geweest volgens dit ding. Of 18 wakker moment. Ik ben dus ook echt best wel flink moe, maar ik heb nu even een soort van energiepiek. Dus ik zei Toon, ik moet echt nu gaan rennen, niet straks, want anders gaat het niet meer gebeuren. En Toon en ik hebben elkaar beloofd om elkaar zoveel mogelijk te supporten in weer een gezondere en actievere levensstijl. Ook Toon, die wil graag wat afvallen. Dus
We proberen elkaar daar zoveel mogelijk in te supporten. Toon gaat even voetballen met die kleine beneden en dan gaat hij naar zijn werk. En dan hoop ik minimaal 3 kilometer gedaan te hebben. Geen sierlijst, alleen deze rand te plaatsen. Dit is dus dat apparaatje wat ik letterlijk kwijt was. Ik had mijn leven hier zoveel makkelijker mee kunnen maken. Hiermee kan je als het goed is 1 rechte lijn met laser markeren op de muur. En dat scheelt heel veel mee het werk. Echt. Hallo Lini. Hij zit erop. Het staat heel classy. Er moet natuurlijk nog verf overheen. Anders zie je ook die kitrand vrij duidelijk. Ik weet niet of ik het zo laat. Dat ik zeg maar tot de halve muur een kleurtje verf. En dan aan de andere kant behang. Dat zou ook heel leuk zijn. Maar dat is geen doen met die airco daar. Hey! Oh, Lini! Oh no! Love it! Voordat we gaan afsluiten is het tijd voor het Spaanse woord van de week. En het Spaanse woord van de week is... El manitas. En dat betekent de handyman. De handige man of vrouw die alles kan. Ben ik zelf niet. Maar ik doe wel graag alsof. Tot volgende week.